Op gewoon plakken in het museum binnenmoeren nog keel. Maar dat zal gauw oors. Hier hing juist bijgelijks de foto's uit de collectie van samelaar Willem van Soetendaal. De komende weken worden de puntjes op die zetten van de volslaande werinrichting van het museum. Het is toch wel heel bijzonder. Toen de opening op 3 september 2013 hebben we dat nog net weer meemaken. Van oude tekeningen uit het Fries archief ont heel wat modernere kunstexposities binnen te bewonderen. In het Verzetsmuseum hebben we een tentoonstelling over de hongerkinderen die naar Friesland daar kwamen in de Tweede Wereldoorlog om hier on te sterken. We hebben een foto-expositie van Kadir van Lohuizen in geerwerking met de Leeuwarden Kranten. Dus het zijn heel uiteenrennende onderwerpen en daar komt vanzelfs ook een uiteenrennend publiek op aan. En die kunnen dan sneuwen al je mooi een beetje mijn vermengen, hopen we. In totaal zijn er 8 nieuwe exposities, hartstikke om te onthouden. Ik ben hier vergeten. Oh, wat dan? Maria Louise, ben ik nog vergeten. Sneun is de officiële opening, maar Maria Louise is nou ook al te zien voor het publiek.